was de Oldtimer een weekend te warm voor de 9e keer op Stuyvesant. Het was een geweldig weekend en het weer was goed. Weekend de Walm is ontstaan door diverse oldtimer liefhebbers die hun hobby samen hebben gebracht op één evenement. De oudste auto's komen uit de schuur voor Oldtimer Weekend de Walm. Ze worden gewassen en gepoetst om op de zondag eruit te zien. Net zoals deze A-Ford uit 1930. De organisatie bestaat uit ongeveer 30 personen, waarvan de meeste jongen zijn al 25 jaar. Vele bezoekers vinden het geweldig dat wij zo'n jonge stichting zijn. Brommeliefhebbers starten hun brommen voor het weekend. Hierbij ervaren velen weer wat jeugdsentiment van toen. Naast het grote veld heb je het speelveld, waarbij grote stoere jongens zich konden botvieren op bulten en boomstammen. Yeah.
oldtimer. Ook jonge meiden zoals Stephanie hebben een mooie hobby gevonden met hun oude man. En jij zit ook, en dan gaan we zien. Dus er zijn twee dingen waar je mee komt. Oké, kom zien dan. Ik ben hier in de buurt van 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 de